In de vorige missie heb je een app bedacht en daarna stuk voor stuk alle schermen mooi uitgetekend. Daarna heb je er een echt werkende app op je telefoon van gemaakt. En nu ga je je app onderzoeken en testen met een testpersoon. Je weet al dat een app in een aantal stappen wordt gemaakt. Het begint met een idee, dan het ontwerpen en het bouwen, en daarna het testen en verbeteren. Stap 1 en 2 hebben we gehad en in deze missie gaan we dus ook stap 3 doen, het testen van jouw app. Daarvoor zul je op onderzoek uit moeten gaan. Wat heb je daarvoor nodig? Je hebt nodig een pen of stift of potlood, de smartphone met jouw app erop, je ontwerpcanvas en een printer om je onderzoeksformulier te printen. Terwijl je dit formulier print en de rest bij elkaar zoekt, kun je deze video op pauze zetten. En gelukt? Mooi. Wat we gaan doen is het volgende. Zo dadelijk neem je je onderzoeksformulier, pen en app mee en je gaat op zoek naar een testpersoon. Iemand die jouw app gaat uitproberen. De bedoeling is dat je informatie gaat verzamelen om je app nog beter te maken. Als eerste vertel je je testpersoon wat jouw app doet. Daarvoor kun je je ontwerpcanvas gebruiken als je wil. Daarna, als tweede, laat je deze persoon jouw app testen. En als hij of zij daarmee klaar is, pak je je onderzoeksformulier en stel je jouw testpersoon de vragen die daarop staan. Vraag als eerste wat hij of zij van je app vindt en kruis het antwoord aan dat je testpersoon geeft. Daarna vraag je wat je testpersoon top vindt aan jouw app en noteer het op je formulier. Als laatste vraag je of je testpersoon nog tips heeft om jouw app te verbeteren. Nou, dit is het belangrijkste stuk, dus let op. Want hoewel het superleuk is om te horen wat je testpersoon top aan je app vindt, zijn de tips die je testpersoon geeft om je app nog beter te maken, nog waardevoller. Ik ga ervan uit dat jouw app al supergoed is. Maar zelfs bij de beste apps valt nog altijd wel iets te verbeteren. Grote bedrijven als Google, Facebook en Apple die apps maken, besteden hier superveel tijd aan. Ze doen er alles aan om hun app zo leuk en makkelijk mogelijk te maken. Terwijl je je onderzoek uitvoert, kun je deze video even op pauze zetten. Wanneer je klaar bent, druk je weer op play en gaan we verder. Nou, aan de slag. Pak je spullen en ga op onderzoek uit. En, hoe is je onderzoek gegaan? Heb je nog goede tips gekregen? Ik ben erg benieuwd. Je hebt in ieder geval een medaille verdiend. Je hebt als eerste je app bedacht, toen ontworpen, een prototype gebouwd en nu getest. Als je zin hebt, kun je nu de tips die je hebt gekregen proberen te verwerken in de schermen die je al had getekend. Daarmee ga je je app dus nog beter maken. Ik ben erg benieuwd hoe het gegaan is. Laat je ons wat weten via Facebook of Instagram. Als je dit niet zelf mag doen, kun je misschien iemand vragen om dit voor jou te doen. Hieronder vind je de links naar onze pagina's. Tot de volgende missie.